Een hechte combinatie, hoofdzakelijk bestaande uit dienstplichtige militairen, die in de loop der jaren bewezen hebben de juiste toon te kunnen zetten en uit deze tap toe niet meer weg te denken zijn.
Ondanks het feit dat de standplaats niet bepaald om de hoek ligt, nam men aan de meeste van de 15 taptoes hier in Breda deel. En steeds met succes, want de muzikaliteit van deze muzici is van hoog niveau. Iets dat best eens onderstreept mag worden. De Johan Willem Frieso